De kikkerkoning Ooit waren er eens, in twee verschillende landen, twee voorbestemde koningskinderen. Een prins en een prinses. Geboren bij dezelfde maan en beide zo mooi als de zon aan de hemel. De prins groeide op samen met zijn trouwe bediende Gustave. De prins was een echte kwajongen. Op een dag waren ze samen aan het jagen in het donkere bos. Schiet nou op, Gustaf! Ja, Mijn prins, u bent zo snel dat ik u niet kan bijhouden. Zie je daar? Dat hert! Ja, de? Wat is er mee? Dat ga ik raken, met één schot. De prins pakte zijn katapult, spande hem aan en schoot op het hert. En hij miste. Nou ja, ik mis nooit. Plotseling verscheen een boze heks. De bos is van mij! Hoe haal je het in je hoofd om mijn dieren te schieten? Dit is een beschermd gebied! Dat zet ik je betaald! Ik zal je veranderen in een kikker! Dit bos behoort aan het koninkrijk van mijn Vader! Dus wat doet u hier, zonder permissie? Bovendien, u verstoort mijn jacht en verjaagt de dieren met uw kijvende stem! Rotmens, daarbij, u stinkt een uur gans in de wind, Hé, scheert scheert u weg! Of moet ik u soms met mijn kattenpult verjagen? De heks pakte haar toverstaf en prevelde een geheimzinnige toverspraak. Spiegel nergens in het. De prins werd steeds groener en groener en steeds kleiner en kleiner. Nou zeg ik ben een prins. Dat zal je leren. Spot nooit met een heks. Prins, waar bent u? Laat me niet alleen. De heks lachte en verdween in het niets. Daar staat hij dan, dat wordt een klus. Op zoek naar iemand die de betovering verbreekt met een kus. Andere koningskind, de prinses, leefde met haar vader, de koning, haar moeder, de koningin, en haar zeven broertjes op in een ander land. Ze was zo mooi dat de zon altijd extra zijn best deed om haar goudblonde lokken nog meer te laten stralen. Iedereen hield van haar. De prinses was net jaren geweest en had van haar vader een gouden bal gekregen. Ze wilde niets liever dan de tuin ingaan om met haar bal te kunnen spelen. Het is zo'n mooie dag. Goedemorgen zon, goedemorgen vogels. Vinden jullie mijn nieuwe bal ook zo mooi? Een echte gouden bal. Ze vond het het allerleukst om de bal zo hoog te gooien en dan zoveel keer als mogelijk in haar handen te klappen voordat ze hem weer opving. Maar deze gouden bal schitterde zo fel in het zonlicht dat hij de prinses verblindde als ze omhoog keek. En zo kwam het dat de prinses aan het spelen was met haar bal en niet merkte dat ze steeds dichter bij de vijver kwam. Een windvlaag uit het niets blies de gouden bal in een sierlijke boog in de hofvijver. O, oh, hier had haar vader haar nog zo voor gewaarschuwd. Pas op bij de hofvijver, want deze gouden bal blijft niet drijven. Mijn hij ligt in de vijver en ik kan hem niet meer zien, want ik zie alleen maar weer spiegeling van de zon en de wolken. En de vijver is ook nog zo diep. Hoe moet ik nou naar huis? Als mijn vader hoort dat er is gebeurd, zal hij zeker boos op me zijn. De prinses zat bij de vijver te treuren om haar gouden bal, toen er plotseling gekwaak klonk. Kan ik je helpen, prinses? Wat is dat? Wie ben jij? Ik ben een kikker. Je bent de lelijkste kikker die ik ooit heb gezien. Maar ik kan die gouden bal wel uit het water voor je halen. Oh ja, zou je dat voor me willen doen? Maar natuurlijk wil ik dat voor je doen. Als je dat voor me doet, zal ik je belonen met goud en juwelen. Ja, wat heeft een kikker nou, goud en juwelen? Ik wil maar één ding van jou. Oh nou ja, zeg het maar. Ik wil je vriend zijn. En vanavond ben je komen eten en ah, slapen in jouw bed. Vrienden met jou? Eten bij mij aan tafel en slapen in mijn bed? Een kikker? Dat kun je niet menen. Als jij mijn vriend wil zijn, zal ik de bal voor je gaan halen. Oh, goed dan. Als jij de bal voor me haalt, dan ben je welkom bij mij. De kikker sprong in het water en na enkele tellen kwam hij alweer boven. Hij had de gouden bal in zijn kikkerbek. De prinses pakte de bal en rende zo snel mogelijk terug naar het paleis. Zonder ook maar een tel na te denken over de belofte die ze hem had gedaan. Wacht op mij, prinsesje. Wacht op mij. De kikker wilde haar nog inhalen. Maar toen het prinsesje verdween in de verte, sprong de kikker terug in de grote hofvijver. Ze wil niet, ze vindt hem eng. Maar was ze niet zo weggerend, dan had ze hem nou beter gekend. Die avond begon het diner zoals elke avond. Iedereen zat aan tafel. De koning, de koningin, het prinsesje en haar zeven prinsenbroodjes. De soep stond nog maar net op tafel of er werd drie keer op de grote deur geklopt. Wie zou dat kunnen zijn? De lakei opende de grote deur en blies op zijn trompet. Uwe majesteit, een bijzondere gast komt het zich als genoorde aan. Met uw permissie, sire, mag ik u presenteren, de heer Kikker. Niemand durfde iets te zeggen. Totdat? Neemt u mij niet uh, kwalijk, Sire, maar. Uh... Wie bent u? Wat wilt u in mijn paleis? Wat denk je wel niet dat jij aan het doen bent? Wat doe jij hier? Mijn prinses, ik heb uw gouden bal wel uit de vijver gehaald. Heb jij jouw gouden bal in de vijver gegooid? Ja, echt waar, echt waar. Ik heb het zelf gezien. Ik heb het zelf gezien. Papa, dat heeft de wind gedaan. Echt waar. En ik heb haar gouden bal uit de vijver gehaald in rouw voor haar vriendschap. <laughs> Zij had me beloofd dat ik vanavond bij haar aan tafel mocht eten en in haar bed mocht slapen. Is dat werkelijk waar? Ja, vader, dat is waar. Maar ik dacht. Lakij haal een extra bord voor onze gast. Maar vader, hij is een kikker. Wat moet het volk wel niet denken als een prinses haar woord zomaar kan breken? De belofte van een prinses is van goud. De lakij bracht een extra bord voor de kikker en zette deze naast de prinses neer. Prinses, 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 wat wil je? Kunt u mij even op tafel zetten? Anders kan ik er niet bij. Bent tenslotte een kikker. De prinses pakte met een vies gezicht de kikker op en zette hem naast zijn bord. De kikker smulde van de soep en ook van de vis. En zelfs het ijs vond de kikker verrukkelijk. Heeft het allemaal gesmaakt, mijn beste meneer kikker? Hmm. Heerlijk, koning, maar sire, ik ben nu wel wat moe. Zou je dan niet graag wat gaan rusten en naar bed willen? Papa, ik wil niet dat hij in mijn bed slaapt. Breng onze gast naar je kamer, prinses. Je hebt het hem zelf beloofd. Zijn bordje werd op de tafel gezet. De prinses die kreeg een wijze les. De kikker slaapt in het prinsessenbed. De prinses pakte de kikker op. Ze zuchtte diep en liep naar haar kamer. Daar aangekomen sprong de kikker direct op haar bed. Toen het prinsesje dit zag, werd ze woedend. Hoe durf je zomaar op mijn schone bed te springen, viezerik? Ze liep naar haar bed, pakte de kikker op en smeet hem in de hoek van haar kamer. De kikker viel langs de muur op de grond en kermde van de pijn. De prinses schrok van wat ze had gedaan. Je hebt me pijn gedaan. Je wilt helemaal niet mijn vriendje zijn. Maar ik weet het al goed gemaakt. Als jij mij één schieft schiet, zal ik voor altijd verdwijnen uit je leven. De prinses moest er niet aan denken om de kikker te kussen. Maar het idee dat ze hem nooit meer zou zien was te mooi. Ze liep naar hem toe en pakte hem vast. Dit is het vreemdste wat ik ooit heb gedaan. Ze tuitte haar lippen en deed haar ogen vol afschuw stijf dicht. Op het moment dat haar lippen zijn kikkerbek raakten, begon het te waaien. De kaarsen flakkerden en de kikker werd steeds zwaarder en zwaarder. Hij werd zelfs zo zwaar dat de prinses hem liet vallen. Toen de rust was weergekeerd, keek de prinses omlaag en voor haar voeten lag een prins. Je, je bent een prins? Ja, dat klopt. Een boze heks die had mij betoverd toen ik in haar bos aan het jagen was. Maar jij hebt mij bevrijd. Ik? Maar hoe kan ik me verontschuldigen voor mijn gedrag? Wil je nog steeds dat ik voorgoed wegga? Nee, nee, nee. Ik wil dat je voor altijd bij me blijft. Als jij dat ook wil, lieve prins. Door het raam hoorden ze hoefgetrappel en gehinnik. De prins keek naar buiten. En daar stond Gustave met de koets en acht paarden. De prins en de prinses liepen de trappen af naar buiten. Daar stond iedereen te wachten. De koning en de koningin namen afscheid van hun dochter, en alle zeven prinsenbroertjes kregen een kus van hun zus. Ik zal jullie missen, maar ik zal altijd aan jullie blijven denken. De prins kuste de prinses, waarna ze in de koet stapten en samen verdwenen aan de horizon. Een lang en gelukkig leven tegemoet.